Hele goedemiddag. Leuk dat je weer luistert en kijkt naar Lunch Live, de lunchshow van Omroep PNM. Het is vrijdag, het is 13 maart en exact 12 uur 6, oftewel 6 minuutjes over 12. En we hebben een tafelgast, we hebben een lunchgast, Thijs van Lierop. Ja, Fijn dat je er bent. goedemiddag Ja. allemaal. Hoe is het met jou? Druk, maar wel ja, superleuk. Ook wederom leuk dat jullie ons de kans geven om dit te laten doen. Jullie doen zo ontzettend veel in deze tijd naar die verkiezingen toe. Ik vind het wel heel mooi om dat te mogen en te kunnen doen. Je mag de microfoon iets dichter bij jou trekken. Ja, Oké. iets omhoog, ja. Ja, Thijs, we gaan het niet over de verkiezingsprogramma's hebben, et Nee. cetera. Daar is al genoeg over gepraat en Ja. er wordt nog heel veel over gepraat. Ook nog met anderen, dus dat laat ik heel even liggen. We Helemaal gaan op een ander vlak met jou praten. helemaal goed. Ik heb muziek van jou doorgegeven gekregen. En een van de nummers is Running Up That Hill van Kate Bush. Ja. Why? Waarom dit nummer? Nou, ik vond het een heel mooi symbool, omdat de verkiezingsperiode is eigenlijk een berg opwandelen waarbij je uiteindelijk de top gaat bereiken. En dat bedoel ik dan niet de top als zijnde van, maar het is een battle, zou ik maar zeggen, waar we met z'n allen in zitten. En ook wel, want dit is eigenlijk al een oud nummer, of een ouder nummer zal ik maar zeggen. Maar ik merk nu, mede door Netflix zal ik maar zeggen, mijn kinderen vinden dit ook gewoon een hartstikke leuk nummer. Omdat dat ook in een aantal Netflix-series terechtkomt. Ja, dat vond ik een hele mooie combi om dat nu als nummer ook aan te vragen. Het is een wat ouder nummer, maar de jeugd vindt het ook hartstikke fijn. Dus vandaar dit nummer. We gaan naar luisteren. Ondertussen kun je nog een keuze maken. Het is een krentenbol, een croissant, noem maar op. Lekker, dankjewel. Schroom niet om te pakken, hè? It doesn't hurt me. Do you wanna feel
Nou, hier krijg je wel waar voor je geld. 5 minuten Kate Bush. Ja, lange nummers aanvragen. Hè? Ja, Dat is mooie zeker. muziek. Wel zonder van het uurtje dat we samen moeten babbelen. Nou ja, volgens mij is muziek ook mooi. En volgens mij luisteren heel veel mensen graag naar muziek. En niet zozeer naar heel veel gebabbel. Nee. Kijk, wat een diplomatisch antwoord hier van Thijs van Lierop, hè? Van Peel en Maas, onze lijsttrekker en wethouder. Ja. Hoe gaat het? Ja, het gaat wel goed. Je merkt nu wel dat de vermoeidheid een beetje toe gaat slaan. Hè. Daar ben ik ook gewoon heel eerlijk in. Het is toch het combineren van mijn wethouderschap met het lijsttrekkerschap. Maar je krijgt er ook superveel energie van. Dus ik moet zeggen dat ik echt geniet. We hebben nog een paar dagen te gaan. Dus we hebben morgen nog een volle campagnedag. En zondag dan moeten we nog een hoop folders in de brievenbussen drukken. Dus bij deze alvast gewaarschuwd aan alle luisteraars. Zondag even goed in de brievenbus kijken. Overigens doen we dat in alle kernen een beetje gespreid. Maar dat is waar we nu staan. Dus, en dan gaan we zien wat Peel en Maas kiest. Ja, inderdaad, dat zeg je heel goed. Thijs, ooit is het begonnen bij jou. Hoe is het bij jou begonnen, de politieke loopbaan? Waar is het ontstaan? Waar ontstond het kiempje? Nou, ik ben in 2010 eigenlijk benaderd. Ik heb altijd wel een uitgesproken mening gehad. Dus toen ben ik benaderd om eens een keer te komen praten bij IH82 was het toen nog. Hè. Ik ben door iemand van IH82 in de voormalige gemeente Helder gevraagd. Nou, je hebt wel een mening. Wil je niet eens een keer mee komen praten? Ik denk, nou, dat wil ik eigenlijk wel. Dus ja, dan ga je een keer, schuif je aan. Toen zaten we midden in het proces van de overgang naar de gemeente Peel en Maas. Dus ik ben eigenlijk gelijk na die verkiezingen in 2010, toen we de nieuwe gemeente kregen, ben ik als bestuurslid in de partij gestapt. Maar toen was het toch nog jong? Ik ben van 78, zeg ik dan altijd. Dat verandert niet. Maar goed, weet je hebt gewoon een bepaald gevoel. Je hebt een mening. En ik denk, weet je, dat ga ik gewoon eens doen. Ik ga eens kijken. Mm-hmm. En nogmaals, ik kon toentertijd de baan die ik toen had niet combineren met een heel actief politieke uitdaging. Dus ik denk, dan ga ik in het bestuur en dan kan ik mijn bijdrage doen. En zo is het eigenlijk allemaal begonnen. In 2010 als bestuurslid. In 2014 hadden we de campagne eigenlijk zijn we in 2010 vanuit 4 lokale partijen samengevoegd naar lokaal Peel en Maas. Nou, toen hebben we in 2014 heb ik als voorzitter van de PR de campagne gedaan. Nou, superleuk. Ze hebben wel een goede uitgezocht. Hoezo? Goeie babbel. Goede presentatie. Nou, ik vind dat altijd lastig om dat over mezelf te vertellen, maar het was gewoon superleuk om te doen. En zo ben ik eigenlijk een beetje de partij in gerold. En heel veel ervaring opgedaan met heel veel verschillende mensen, fractieleden. Maar goed, het is gewoon echt superleuk om te doen. En het gaat ook echt ergens over. Hè. Je neemt besluiten, zal ik maar zeggen, voor iedere inwoner. En dat heeft me dusdanig geboeid dat ik daar in doorgerold ben. In 2018 werd ik partijvoorzitter. En vanuit dat partijvoorzitterschap ben ik ook gelijk burgerraadslid geworden. Omdat we in de periode daarvoor een aantal mensen hadden die... het is af en toe lastig in de fractie. Hè. We zijn van links tot rechts. Zo zijn er ook 2 mensen uit de fractie gestapt. Mm-hmm. Ik denk, weet je, dan word ik voorzitter, dan word ik burgerraadslid. Zit ik wat dichter bij de fractie. Ja, dan kunnen we... dan kan ik dat vanuit bestuur wat beter in de gaten houden. En dat klinkt een beetje zwaar, maar dan ben je erbij. En toen werd ik besmet met het politieke virus. Want dan ben je burgerraadslid, dus dan ga je de materie in. Dan zit je overal bij. En dan kom je niet meer van los. Daar ben ik niet meer van losgekomen. En in 2022 werd lokaal Peel en Maas de grootste partij. Toen ben ik ook de onderhandelingen ingestapt. Ik wist niet waar ik aan begon. Super intensief, maar wel echt energie krijg je daarvan. Want dan ga je nadenken over de komende 4 jaar van je gemeente. En wat gaan we de komende 4 jaar doen? En daar is eigenlijk wel weer het zaadje geplant van het vak, van het werk wat ik nu doe als wethouder. Omdat dat zo leuk is en zo interessant is, heb ik uiteindelijk toen ook al nagedacht, wat wil ik nu? Want dan ga je toch, dan gaat er zo'n weegschaaltje werken. Je hebt je gewone werk en je hebt je hobby, de politiek. En je privéleven. Maar je gaat dan... Ik kijk dan even naar het werk, zal ik zeggen. Ja. Dus dan gaat dat weegschaaltje lopen. En uiteindelijk heb ik daar toen niet voor gekozen. We hadden Anget Mestrom en we hadden Erik die zich aangemeld hadden. Ik denk, dat is helemaal goed ingevuld. Anget ging natuurlijk door. En uiteindelijk heb ik daar een maand of 3, 4 later... heb ik daar eigenlijk toch wel spijt van gekregen. Ik denk, waarom heb ik toen die stap niet genomen? Ja, en toen gebeurde met Anget wat met Anget gebeurde. Dat is natuurlijk super triest. Maar het was even gewacht toen, hè? Ik was toen ook nog partijvoorzitter, dus het was voor mij super dubbel. Hè, want je hebt als partijvoorzitter, ik heb hier toen ook de uitzending gedaan, ter nagedachtenis aan Anget. En als ik op die periode terugkijk, dan was dat lastig. Maar goed, uiteindelijk
ben ik super blij dat ik aan Gert heb kunnen vertellen dat het bestuur mij zou voordragen als haar opvolger. Daar heeft ze ook super mooi op gereageerd. Ja, ik krijg er nou nog kippenwel. Ja, we praten zo meteen verder, Thijs. Dankjewel. Linda Zijlmans samen met Beertra, Joep van Wegberg en Lupse verder. 8 minuutjes voor 12:30 op deze vrijdag de 13e. Neem me niet allemaal te letterlijk, Thijs, hè? Vrijdag de 13e. Nee. Thijs, en dan kom je thuis en dan zit daar vrouw en kinderen op de bank. Ja, er zitten vrouw en kinderen op de bank, 2 honden, Ja. 3 katten, dus... En ze kijken niet op het horloge van, ben je dat nu pas? Nee, hè, dat hebben ze inmiddels denk ik wel afgeleerd. Heel eerlijk zijn ze dat ook wel een beetje gewend. En je moet opletten dat dat geen gewenning wordt. Hè? Want het ligt ook wel op een loer dat er dan
ja, dat je uit elkaar groeit, zal ik maar zeggen. En ik moet wel zeggen, de laatste periode, de laatste tijd, en nu campagnetijd, nou, slaap ik thuis en dan heb je het wel eens een beetje gehad. Maar dat weten ze. Ja, maar je merkt ook wel dat dat wel effect heeft. Dus het blijft wel zoeken naar dat evenwicht, heb ik eerder al gezegd. En daar ben ik nog steeds nog wel naar op zoek. Dat is lastig. Is ook niet makkelijk. Nee. We gaan straks over je hobby's, et cetera, en dat soort dingen praten. Maar je hebt de battleplaten ook meegebracht. De 2 platen waarvan jij denkt, nou, daar maak ik het de kijker en luisteraar heel spannend mee. 2 platen die echt wel aan elkaar gewaagd zijn. En waarvan de kijker dan en de luisteraar dan mag kiezen van, die pak ik. Daar kan een klein verschil in zitten, Thijs. Goed, we gaan er naar luisteren. Je mag zeggen wie het zijn. Oh, dan moet ik hem even opzoeken. En Ja, ondertussen dan gooi ik heel even een bedje erin. De Battleplaat. Nou, ik kan het ook voor je opnoemen hoor. Oh, helemaal goed. Geen probleem. Vandaag in de ring, uitgezocht door lijsttrekker Thijs van Lierop van Lokaal PLMA's. Om straks gedraaid te worden in Lunch Live, vlak voor 1 uur. Wow, hoe hou ik dit vast? Hey, van Bente. Ja, Dat is mooi. Bent en Bluff. Ja. Ja, en dan versus Bluff inderdaad. En nu wij niet meer praten. Ja. Waarom deze 2 nummers? Nou, omdat het allebei Nederlandstalig is. Ik vind het ook wel belangrijk om ook Nederlandse muziek nou ja, te luisteren. Ik vind het gewoon hartstikke mooi. En nou, dit zijn ook wel platen met een iets diepere bedoeling, zal ik maar zeggen. Als Lokaal PLMA's vinden wij mentale gezondheid en dat soort, nou ja, de fysieke gezondheid gewoon heel belangrijk. Dit zijn 2 nummers die daarover gaan. Dus ik ben heel benieuwd wat de inwoners gaan kiezen en welke plaat het gaat winnen. Maar toch mijn vraag van Bluff, hè, draait al heel lang mee in het vak. En Bente is hartstikke nieuw. Ja, en Bente is echt een ontdekking, zal ik maar zeggen. Hè. Vanuit de beste zangers is ze echt nu opgekomen. Ik vind het echt een super zangeres. Voor de mensen die haar niet kennen, dat is de dame met dat blonde haar. Ja, precies. Ja. En gewoon een super zangeres. En ook dat is voor mij ook wel een hobby. Ja. Muziek luisteren. Nou ja, ik haal daar enorm veel uit. Dus dat zijn 2 nummers die wel een betekenis hebben voor mij. Dus ik ben heel benieuwd wie er gaat winnen. We gaan er naar luisteren. Ja. Vier vakelig veel, hou vast. Niet bewegen, het is goed, het is af. En misschien nog iets mooier dan dat. Vier vakelig veel, hou vast. Nu wij niet meer praten, nu ik je niet hoor, kan ik niet denken, kan ik niet slapen. Nu wij niet meer praten en jij er niet bent, mis ik de ruzies die ik vroeger haatte. Ik weet het is te laat als ik zeg dat het me raakt, maar ik zie nu wat ik mis. Ja, 2 duo's in de ring. Bente samen met Bluff. En dan Jaap Reesema samen met Pammelien Thijs uit de Belgiek. Toch? Ja, klopt. Goed, we gaan richting het nieuws weer en de situatie op de weg. Maar eerst een van jouw favoriet, althans een nummer wat je mee hebt gebracht. Sky on Fire van Handsome Poets. Vertel. Nou, dat is eigenlijk binnen Lokaal PLMA's is dit het campagnelied geworden. Zoiets ontstaat dan vanzelf. Dus ik denk dat als we dit nummer draaien, dat heel veel leden van Lokaal PLMA's ineens springend voor de radio staan. Aha, Dus, niet zonder opzet. Dit is gewoon, hier zit zoveel energie in deze plaat. En nou ja, dit delen we ook wel eens voordat we op campagne gaan. Dus dan kunnen we los. Dus dit is echt belangrijk. In the desert, you're on the backseat of my car.
Now there are 3 steps to heaven. Just listen and you will plainly see. And as life travels on and things do go wrong, just follow steps 1, 2, and 3. Step 1, you find a girl you love. Step 2, she falls in love with you. Step 3, you kiss and hold her tightly. Yeah, that sure seems like heaven to me. The formula for heaven's very simple. Just follow the rules and you will see. And as life travels on and things do go wrong, just follow steps 1, 2, and 3. Step 1, you find a girl you love. Step 2, she falls in love with you. Step 3, you kiss and hold her tightly. Yeah, that sure seems like heaven to me. Just follow steps 1, 2, and 3. Eddie Cochran en 3 Steps to Heaven. We gaan richting het nieuws, situatie op de weg en uiteraard het weer. We hadden afspraken, Daantje, het weer voor 18 maart, hè? Ja, Ik ben benieuwd of je het hebt. goedemiddag. Jongeren uit Meijel en omgeving krijgen binnenkort weer een eigen uitgaansavond. Onder de naam Chic Beats laat Tiener Events Meijel de vroegere instuif terugkeren, maar dan in een modern jasje. Het moet een plek worden waar jongeren elkaar kunnen ontmoeten en samen een gezellige avond kunnen hebben. Tijdens de avond zijn er activiteiten en draait een DJ muziek. De instuif is bedoeld voor jongeren vanaf de middelbare school tot en met 16 jaar. De eerste editie is op 21 maart in Chic bij Den Binger. Later volgt ook een editie voor leerlingen uit groep 8 op 20 juni. Daarnaast organiseert Tiener Events Meijel dit jaar nog meer activiteiten, waaronder een busreis naar Movie Park Germany op 12 april. De theaterproductie Het Geluk van Limburg heeft de economie in Kerkrade flink gestimuleerd. Uit onderzoek van bureau Ginder blijkt dat de voorstellingen in de Rodahal bijna 10 miljoen euro opleverden. Toneelgroep Maastricht speelde 116 keer voor uitverkochte zalen met in totaal 130.000 bezoekers. Bezoekers gaven zo'n 7,3 miljoen euro uit aan kaartjes en vrije tijdsactiviteiten, terwijl horeca, detailhandel en hotels samen bijna 2,5 miljoen euro extra omzet noteerden. Wethouder Alexander Geers noemt het resultaat een bevestiging dat cultuur de lokale economie een flinke impuls geeft. De organisatie van het gratis toegankelijke zomerparkfeest in Venlo vraagt de gemeente om de jaarlijkse subsidie te verhogen van 50.000 naar 200.000 euro. Het boek laat verschillende kanten van zijn werk zien, van stillevens tot zijn atelier en gedichten. Oh, sorry, dat was de verkeerde nog. Het festival trekt jaarlijks meer dan 100.000 bezoekers en wordt mogelijk gemaakt door zo'n 1200 vrijwilligers. 3/4 van de inkomsten komt uit de horeca, die sterk afhankelijk is van het weer. De kosten voor beveiliging, techniek en programmering zijn de afgelopen jaren flink gestegen. Bezoekers laten betalen is volgens Schil geen optie, omdat het DNA van het festival behouden moet blijven. Tijdens een recent politiek debat bleek dat bijna alle partijen het belang van een gratis zomerparkfeest erkennen. Voor veel Venlonaren is het festival inmiddels een traditie en een ontmoetingsplek, vergelijkbaar met vastelavond. De organisatie hoopt dat de subsidie wordt opgenomen in de culturele infrastructuur, zoals bij Theater Maasport of Poppodium Grenswerk. Thijs, dat viel je op in het nieuws. Welk van de 3 onderdelen sprak je het meeste aan? Of vond je bijzonder? Nou, het eerste, instuiven in Meijel. Ik vind dat echt wel een heel mooi initiatief. Dat daar weer
naar gekeken wordt en dat weer opgepakt wordt. Want daar ben ik vroeger ook heel veel geweest. maar Ja, dat vind ik vertel mij wat. Ja, ik was 15, ik zei dat ik 18 was. En we gaan naar het weer. We gaan naar het weer. Het is vandaag bewolkt met langdurige perioden van regen. De wind waait eerst nog stevig, maar neemt later vanmiddag langzaamaan af. Daarbij koelt het flink af. Na zo'n 11 graden in de ochtend wordt het later op de dag nog maar ongeveer 6 graden. Morgen wordt het maximaal zo'n 9 graden, met later op de dag ook af en toe een droge periode en wat opklaringen. En voor de mensen die 18 maart willen gaan stemmen, Ja, ik wil dat je de glazen bol pakt, ja? die hebben geluk. Het ziet er naar uit dat het nog lekker weer gaat worden met zo'n 14 graden en zon. Nou, dankjewel. Goed bericht, Thijs, toch? Jazeker. Ideaal, dat doet hè? het altijd goed voor de opkomst. Te warm is niet goed, dan blijven ze thuis. Hè? En te koud ook niet, want ze hebben geen zin meer om jas aan te doen. Dan moeilijk. Ja. Precies. Nou, kijk, dat hebben we al mee. Ja, zeker. Dankjewel, Daantje. We gaan naar de Dankjewel. situatie op de weg. Even kijken, een file op de... Nee, niet relevant, niet in onze buurt. We gaan wel wat anders vertellen. Dat er een flitser staat op de A73 Venray richting Venlo. Bij paaltje 59,5. Heel even alert zijn. Dan een andere melding op de A67 de hoogte van Venlo. Let op bij paaltje 68, want daar liggen namelijk voorwerpen op de weg. Dan gaan we terug naar Meijel. Op de N275, daar staat een auto in de berm bij paaltje 17,4. Neem het ter harte, doe er iets mee. En wij gaan verder, Thijs, met muziek. Wat had ik klaarstaan? Moet ik heel even check doen? Oké, we gaan die richting op. Dankjewel. Enrique Iglesias. Pitbull. Y'all know what time it is. We gon' set it off tonight. Just so. Set the club on fire. Just so. Enrique. Holla at him like. Girl, please excuse me if I'm coming too strong. But tonight is the night we can really let go. My girlfriend's out of town and I'm all alone. Your boyfriend's on vacation and he doesn't have to know, no. No one can do the things I'm gonna wanna do to you, no. Shout aloud, scream aloud, let me hear you go. Baby, I like it, the way you move on the floor. Baby, I like it, come on and give me some more. Oh yes, I like it, screaming like never before. Baby, I like it, I like it. Party, come on, fiesta, forever. Girl, please excuse me if I'm misbehaving. Oh, trying to keep my hands off what you're begging me for more. Round, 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 baby, low, low, low. Let the time pass, 'cause we're never getting old. No one can do it better. Turn around, I'll give you me. No. Shout aloud, scream aloud, let me hear you go. Baby, I like it, the way you move on the floor. Baby, I like it, come on and give me some more. Oh yes, I like it, screaming like never before. Baby, I like it, I like it. Go DJ, that's my DJ. I'm a Miami boy, you know how we play. I ain't playing with you, but I wanna play with you. Get me, got me good. Now watch me. It's a different species. Meet me in DC, let's party on the White House lawn. Tiger Woods times Jesse James equals Pitbull all night long. Wake up Barack and Michelle, let them know that it's on. Pa' afuera, pa' la calle. Dale mamita, tírame ese baile. Dale mamita, tírame ese baile. I see you watching me, you see me watching you. I love the way you move. I like them things you do like. Don't stop, baby, don't stop, baby. Just keep on shaking your love. I won't stop, baby, won't stop, baby, until you get enough. Party, caramba, fiesta, forever. Baby, I like it, the way you move on the floor. Baby, I like it, come on and give me some more. Oh yes, I like it, screaming like never before. Baby, I like it, I like it.
Thijs, jouw muziek? Mijn muziek? Ja, nee, ja, ik hou van een heel breed palet, zal ik maar zeggen. Van klassiek tot heavy metal. Ik kan alles luisteren. Ja. Het ligt een beetje aan de stemming die ik heb of ja, wat je nodig hebt. Daar gebruik ik muziek voor. Ja. Maar om uit te buiken, niet helemaal, denk ik. Hè? Nee, dit niet. Nee. Thijs, je hebt een druk bestaan, hè? Zeker richting die 18e maart. Ja. Wat doe je nog naast jouw drukke bestaan? Om te ontspannen, om heel even jezelf te gaan worden weer, hè, na zo'n drukke dagtaak? Nou, ik klus heel graag, dus dat is een beetje raar, want dan ben je ook heel actief bezig. Maar ik vind dat superleuk om te doen. Wij zijn begin dit jaar zijn we verhuisd. Dus ik ben weer teruggegaan naar mijn ouderlijk huis. En daar staan nog heel veel klussen op me te wachten. En dat staat eigenlijk een beetje op een laag pitje op dit moment. Maar daar wil ik dadelijk, na de verkiezingen, wil ik dat wel weer oppakken. 2 rechterhanden? Nou, dat vind ik ook weer arrogant dat van mezelf te zeggen. Ik doe het gewoon heel graag. En de dingen die ik doe, die probeer ik dan goed te doen. Dus volgens mij gaat dat goed. En dat liefst alleen? Nou, mijn vader wil ook heel graag meehelpen. Maar met z'n tweeën overleen. Want als je dat met heel veel mensen gaat doen, dan ben je druk met het organiseren en niet met het klussen zelf. En ik vind het klussen zelf gewoon heel leuk om te doen. Wat vind je het moeilijkst? Oh jee. Als ik het te moeilijk vind, dan moet je iemand invliegen. Dus, Ja, dan houdt het gewoon op voor jou. timmerwerk en elektriciteit en dat soort dingen, dat lukt allemaal wel. Loodgieterswerk, ja, dat is specialistisch werk, dus dat doe ik niet. Maar dat soort dingen, dat is gewoon hartstikke wandjes zetten, deuren, dat lukt allemaal. Dat is gewoon superleuk om te doen. Dus je maakt van jouw eigen home een villa? Dat is ook wel weer overdreven, Of denk wordt jouw ik. villa een home? Ook weer, nou ja, dat weet ik ook niet. Maar je maakt er gewoon een leuk huis van voor jezelf. En daar denken we samen over na. Welke kant willen we daarmee op? En dan ga je daarmee in de gang. Ik heb zelf vorig jaar in de zomer een houten vloer gelegd. Nou, dan ben je uiteindelijk ook wel blij als die klaar is. Want dan heb je het in de rug en in je benen. En dat is natuurlijk iets wat je niet gewend bent. Maar als je dan het resultaat ziet, is dat gewoon echt, ja, dat is gewoon super mooi. Maar daarbij is het wel fijn als je dan een aangeefster hebt, hè? Nou, maar dit hebben we veelal met z'n tweeën gedaan. Dus ik vind het dan ook wel weer leuk omdat... Nee, laat mij maar lekker mijn ding doen. Goed. Manic Street Preachers. Manic Street Preachers. Ja, if you tolerate this, your children will be next. Ja, daar zit een beetje een dubbele boodschap achter. Ja. En we merken natuurlijk dat het maatschappelijke debat af en toe best verruwt. We hebben allemaal een mening en die spreken we ook gewoon uit. En daar is ook niks op tegen. Maar een keer naar elkaar luisteren is denk ik ook hartstikke goed. En De kunst van het luisteren. En met elkaar een debat voeren is wat anders als je gelijk proberen te halen. En dat zit eigenlijk als onderliggende boodschap onder dit nummer. Wat ik denk ook gewoon super belangrijk is. Zeker in een gemeente als Pelemaas. Volgens mij doen we het hier met z'n allen hartstikke goed. Maar laten we naar elkaar luisteren. En laten we vooral laten we de discussie voeren. Maar laten we niet gelijk proberen te halen. Ons gelijk proberen te halen. Maar het is niet alleen bij Pelemaas, hè? Het is Nee, ook maar- wereldwijd, hè? Dat is over het algemeen zo. Maar waar je invloed op hebt, moet je het dan over hebben, zeg ik dan altijd maar. Dus laten we daar klein beginnen. Future teaches you to be alone. The present to be afraid and cold. So if I can't shoot rabbits, then I can't shoot fascists. Bullets fire away today, but we'll forget it all again. Monuments put from pen to paper,
Mooi. Mooi nummer, Thijs. We borduren heel even verder. Thijs, je staat volop in de belangstelling. Je staat volop in de picture. Hoge bomen vangen, veel wind. Hoe ga je om met de negatieve dingen? Mensen uiten zich, hè? Niet altijd rechtstreeks, altijd achter. Hè? Hoe ga je daarmee om? Hoe pak je dat op? Wat doe je daarmee? Nou, ik denk dat dat hoort bij het werk wat je doet. Daar moet je ook bewust een keuze voor maken. Ik heb die keuze, of dat ik die nou helemaal bewust gemaakt, dat weet ik niet, maar daar kom je vanzelf achter. En ik denk dat je iedereen moet kunnen uitleggen op basis van de juiste argumenten en feiten waarom dat je keuzes maakt of waarom dat iets wel of niet kan. Dat is voor mij het grondbeginsel. En uiteindelijk moet je ook, je kunt niet iedereen overtuigen. En daar moet je je ook bij neerleggen. Dat klinkt heel raar. Maar volgens mij, als ik mijn best gedaan heb om uit te leggen waarom dat iets wel of niet kan, en mensen accepteren dat dan vervolgens niet, ja, dan zie je nog wel eens dat ze een volgende stap nemen of dat ze daar iets van vinden. Nou, dat is hun goed recht. En ik doel meer op de communicatie. Ik bedoel, de communicatie vroeger, 10 jaar geleden bijvoorbeeld, was nog echt bellen, noem maar op. Maar nu is het via de social media, et cetera. Ik bedoel meer die kanalen. Ja, maar ik moet zeggen dat ik daar afkloppen op houd. Daar heb ik weinig last van. Ik heb niet dat mensen mij nou onjuist bejegenen digitaal via Facebook of via WhatsApp. Dus daar ben ik ook wel heel blij mee. Mooi. Waar ik ook blij van word, is dat de mensen heel goed stemmen op jouw battleplaat. Ja. Mooi. Heb je zelf enig idee welke het gaat worden? Welke gaat men kiezen, de luisteraar? Ik heb ze allebei aangedragen, dus, maar er zit een kleine lichte voorkeur voor Bent en Bluff. Maar het is maar net wat de mensen kiezen. Oké, we gaan het zo zien. Ja, helemaal goed. Together now, in no man's land, together, all together now, all together now, all together now, in no man's land.
All Together Now van The Farm. Ik kan het bijna invullen. Je wilt dat iedereen bij elkaar blijft. Alles bij elkaar. Ja, samen sterk puur lokaal is onze slogan. Kijk, Dus, kon het gewoon invullen. We gaan naar het laatste onderdeel, Thijs. Ja. De battleplaat. We gaan, Thijs, naar Pommelien Thijs. Want mooi. zij is samen met Jaap Reesema de winnares in dit geval, samen. Mooi, hè? Jazeker. Ja. Jazeker. We gaan hem draaien. Nu bij Niet Meer Praten. Zing je nog steeds mee met liedjes van Marco? Tot de buurman klaart. Rij je nog steeds in die oude Volvo? Ik wil weten hoe het met je gaat en of je ooit nog aan me denkt. Ik mis je, waar is je stem? Nu wij niet meer praten, nu ik je niet hoor, kan ik niet denken, kan ik niet slapen. Nu wij niet meer praten en jij er niet bent, mis ik de ruzies die ik vroeger haatte. Ik weet het is te laat als ik zeg dat het me raakt, maar ik zie nu wat ik mis. Nu wij niet meer praten, oh, nu wij niet meer praten. Ik loop hier alleen nu langs pleinen en grachten, in de hoop dat jij er staat. Ging ik te vroeg, oh had ik moeten wachten. Ik wil weten hoe het met je gaat en of je ooit nog aan me dacht. Ik mis je, waar is je lach? Nu wij niet meer praten, nu ik je niet hoor, kan ik niet denken, kan ik niet slapen. Nu wij niet meer praten en jij er niet bent, mis ik de ruzies die ik vroeger haatte. Ik weet het is te laat als ik zeg dat het me raakt, maar ik zie nu wat ik mis. Nu wij niet meer praten, oh, nu wij niet meer praten. Alles wat ik hoor ben jij. Nu wij niet meer praten. Alles wat ik zie ben jij. Nu wij niet meer praten. En alles wat ik wil ben jij. Nu wij niet meer praten. Oh, haal ik je maar hier bij mij. Nu wij niet meer praten, nu ik je niet hoor, kan ik niet denken, kan ik niet slapen. Nu wij niet meer praten, oh, nu wij niet meer praten. Ja, sommige nummers laat ik helemaal uitdraaien. Jaap Reesema samen met Pommelien Thijs, de winnaar van de battleplaat van deze vrijdag de 13e. Thijs, wat ga je vandaag nog doen? Vertel het in het kort. Nou, ik heb nog een aantal zaken die ik nog moet afhandelen. Ik heb nog een hele mailbox die ik moet afhandelen. En verder gaan we volop in de voorbereiding voor het debat van zondag. Zondag 4 uur hebben we... Ja, weer een- inderdaad. Onthoud het, hè, kijkers en luisteraars. Wil je er graag bij zijn? Het is zondag 4 uur in de foyer van Doc 6. Dus daar schuif je ook weer aan. Nee, dat doet Sanne, Oh. nummer 2. Ja. En ik mag dan dinsdag het lijsttrekkersdebat doen. Dus die nemen we vandaag ook al in de voorbereiding mee. En daar heb ik maandag ook nog een stukje voorbereiding voor. Dankjewel. Dankjewel weer voor het kijken en luisteren van Lunch Live. Je weet het, elke werkdag Lunch Live, zo ook maandag weer. Dankjewel.